Juist in deze onzekere tijden is het belangrijk om elkaar te blijven ontmoeten, te informeren en te inspireren over hoe we het morgen slimmer en beter kunnen doen. Welkom bij de livecast van Pakhuis de Zwijger. Hallo, welkom bij deze uitzending van Follow the Money in Pakhuis de Zwijger. In deze coronacrisis staan de meeste vliegtuigen nog steeds aan de grond en dat brengt KLM bijna bij de afgrond. En dus trekt de overheid de portemonnee. Logisch? Ja, misschien wel, want de banken redden we ook. Of niet logisch, want ziekenhuizen redden we niet. Het komende uur praten we hier over de staatssteun aan KLM en over de vraag hoe dat bedrijf eruit gaat zien als het inderdaad gered gaat worden dankzij die steun. Dat doe ik hier met gasten in een lege zaal, maar wel warm en gezellig. Dankzij jullie Ieteke de Jong, luchtvaartjournaliste van de Telegraaf en Ties Joosten van Follow the Money. Welkom. Dank je. We hebben straks ook gasten via Zoom en u kunt ook vragen stellen via Zoom. Die zullen wij waar mogelijk behandelen. Ja, we hebben het over de staatssteun. Sinds een maand weten we eigenlijk van de minister Hoekstra hoeveel we ongeveer gaan geven. Ik wil u daarom hierbij melden dat het kabinet voornemens is om tussen de 2 en 4 miljard euro aan financiële steun aan KLM te verlenen. De precieze vorm en de omvang werken we op dit moment nog nader uit. Maar je moet daarbij denken aan een garantstelling en aan leningen. Ja, er wordt achter de schermen nog aan gewerkt. En vandaar ook dat we niemand konden verlokken van KLM om hier mee te praten. Want er wordt achter de schermen gesproken, 2, 3 of 4 miljard. Het lijkt er in ieder geval op dat de luchtvaart too big to fail is, Ieteke. Ja, dat klopt. Ja, het kabinet is er veel aan gelegen om onze home carrier, zoals KLM dan wordt genoemd, Nederlandse luchtvaartmaatschappij met een wereldwijd netwerk, die heel erg belangrijk is voor het knooppunt Schiphol, om die in de benen te houden. En je hebt steeds over staatssteun, maar er wordt gepraat over een pakket voor leningen in eerste instantie. Dus KLM zal er wel degelijk voor moeten bloeden. Maar noem jij dat geen staatssteun? Nou ja, het komt niet direct uit de staatskas. De staat staat garant mocht het eventueel misgaan. Maar in principe staan ze gewoon aan de lat bij de banken. Bij Air France is dat ook gebeurd. Die betalen toch wel zo gemiddeld 3% rente op die lening. En die moet binnen een aantal jaren worden afgelost. Maar goed, we weten nog niet waar het precies uitkomt. Maar iedereen zegt wel heel makkelijk dat het allemaal om belastinggeld gaat. Maar die kanttekening zou ik toch nog even willen maken. Nou, ik hoorde Hoekstra die is wel zeggen, de belastingbetaler staat garant. Die zin heb ik hem letterlijk horen zeggen. Ja, dat klopt. Volgens mij is dat, ik zeg dat Ieteke ook zegt, het gaat om een garantstelling. Dus op het moment dat het fout gaat, dan is de belastingbetaler de sjaak. Als het niet fout gaat, dan pakken dan moet er terugbetaald worden aan de banken. En de risicopremie is dus ook voor de banken. Dus nu de bizarre situatie kunnen. Hè, daar is ook binnen de pilotengemeenschap is daar ook nog wel wat onvrede over. Dat de banken dan nu zogenaamd tegen 0% rente geld kunnen aantrekken. En dat ze dat dan straks voor 5, 6, 7% bij KLM willen wegzetten. Dus nou, goed, dat zijn vooralsnog natuurlijk allemaal roddels. Maar er is wel ook binnen het bedrijf wel een beetje een teneur van, ja, straks gaan de banken er uiteindelijk met de poet vandoor. Maar dat zou dus ook het geval kunnen zijn. Dat zou inderdaad het geval kunnen zijn. Want we weten het niet, want we zijn al weken aan het praten. En het begint nu een beetje een soort van, ja, hoe zeg je dat? Overal zijn ze al klaar, behalve in Nederland. Ik krijg een beetje het gevoel alsof er de rekkelijke en de precieze in Nederland weer bij elkaar zitten. Om eindeloos de voorwaarden tot in de allerkleinste lettertjes door te akkeren. Terwijl je inderdaad zou zeggen, als de banken zo happig zijn, als ze 5% bijvoorbeeld krijgen, of in ieder geval iets krijgen, dan zeggen zij geen nee.
Nee, maar het, ik heb een paar keer een artikel over geschreven met een collega. Het zijn nogal, het is wel een grote, het is wel een grote lening ook voor de Nederlandse banken, die de grootbanken die moeten trekken. Dus ja, daar wordt nu over gesteggeld. Maar goed, aan de andere kant kun je ook zeggen, als minister Hoekstra toch zegt, zo wil ik het hebben, dan neem ik aan dat onze minister daar ook zijn stempel op kan drukken. Dus het komt toch al met al niet zo urgent over. In Frankrijk gaan ze er meteen erop en erover. Binnen een paar weken was het, ze hadden meteen het bedrag klaar. Binnen 2 weken. Want daar gaat het om 7 miljard, hè? Ja. Ja, en daar was een akkoord met. Toen hadden ze het binnen 2 weken uitgewerkt. En nu gaan ze een herstructureringsplan maken. En hier in Nederland blijven we maar met elkaar knutselen. Een beetje. In de precieze? Ja, iets met geloven. Ja, ja. Ja. Die 7 miljard even voor Air France, dus een deel daarvan is ook een lening. Van banken ook? Banken en de Franse staat. Ja. 3 miljard van de Franse staat en 4 miljard van banken. Weten wij nu al, want we horen Hoekstra hier, dat is inderdaad een fragment van een maand geleden, zeggen 2 tot 4 miljard. Weet jij al iets meer? Nou, deze week was een aandeelhoudersvergadering van Air France KLM. En toen waren er vragen en antwoorden van aandeelhouders waren uitgewerkt en gepubliceerd op de website. En daar stond in dat de Nederlandse staat voornemens was om 3 tot 4 miljard aan steun te geven. Dus wij daarmee naar financiën van hoe zit dit? Is het bedrag veranderd? Nee hoor, niks aan de hand. Het is 2 miljard. Dus ik weet niet of dit nu powerplay is van de Fransen of dat ze gewoon Nederland vinkje achter de naam hebben gezet en dat Hoekstra nog even aan het tegenstribbelen is. Of dat er al meer duidelijkheid is. Of dat er al meer duidelijkheid is. Maar ja, eigenlijk moet je meteen naar de markt toe op het moment dat er duidelijkheid is. Want het is een beursgenoteerde onderneming en dit is een dusdanig groot bedrag. Daar kun je niet, als je dat weet, dan moet je gewoon moet je dat bekendmaken. Dus dat een miljard vind ik toch wel een substantieel bedrag wat je zou kunnen melden. Ja, een miljard meer of minder. En nou oké, laten we zeggen het zijn 3 miljard. En wat wordt daar eigenlijk mee betaald, Ties? Nou ja, wat er in ieder geval niet mee betaald wordt op dit moment zijn de loonkosten natuurlijk. Want de loonkosten die worden al gedragen door de overheid. Dat is een heel apart traject. Dat gaat gewoon via de NOW-regeling, waar half Nederland natuurlijk gebruik van maakt. Wat het meest correct is om te zeggen is dat het min of meer op de grote hoop gaat. En dat ze daar de uitgaven mee doen die KLM zoal doet. Maar toch nog heel even, want je gaat er snel overheen. Van personeelskosten zijn al gedekt. Ja. Terwijl er wordt vaak gezegd als reden voor deze steun. Ja, we willen die mensen toch niet hun baan laten kwijtraken. Maar die mensen worden dus al geholpen eigenlijk. Ja, je haalt dan wel verschillende termijnen door elkaar, denk ik. Want op de korte termijn nu zijn die mensen maken gebruik van de NOW-regeling. Nou, hoe dat er straks uit gaat zien is natuurlijk nog niet helemaal duidelijk. Ook niet voor KLM. En ook met die staatssteun gaan er bij KLM natuurlijk weer mensen uit. Dus ook dat geld gaat dan weer niet gebruikt worden om die mensen allemaal aan een baan te helpen. Maar goed, je vroeg waar gaat dat geld wel heen? Daar heb ik natuurlijk ook een groot verhaal over geschreven, omdat ik dat ook wilde weten. Van nou, als die NOW-regeling de mensen al betaalt, waar zijn die miljarden dan voor nodig? En dan zie je dat er onder andere geld gaat naar ISL-maatschappijen. KLM bezit een groot deel van zijn vliegtuigen bezit het niet zelf, maar die leasen ze van Ierse bedrijven. En die bedrijven zitten allemaal in Ierland omdat ze daar fiscale voordeeltjes krijgen. Het is niet omdat het daar zo'n lekker klimaat is of omdat het bier zo goed is. Dat vond ik zelf wel een ontdekking. En dat vond ik ook wel enigszins ironisch. Dat wij met hulp van de belastingbetaler zorgen voor een leningenpakket voor KLM. Waarna dat geld doorstroomt richting Ierland. Om daar de vliegtuigkosten mee te blijven voldoen. Maar anders zouden ze aan een bank moeten geven. Dus wat is voor jou het verschil dat het naar een leasemaatschappij of naar een bank zou gaan voor financiering? Nou, wat ik zo cynisch eraan vind is dat die bedrijven allemaal in Ierland zitten om fiscale redenen. Ze zitten juist daar om belasting te ontwijken. En dat vind ik heel cynisch, dat we daar geld aan geven en dat geld uiteindelijk daar landt. Ja, maar de totale leasepenningen waren, dacht ik, vorig jaar een 500 miljoen bij KLM. Dat zag ik aan dus dat vind je meevallen, bedoel je? Nou ja, goed, het is een gedeelte van de kosten, maar niet de grote hoop. Want dat zijn toch de salariskosten en de kerosine
tot voor kort. En kijk, ik denk gewoon dat dat geld ook voor een gedeelte gebruikt moet gaan worden om... In het begin kunnen ze nog niet winstgevend opereren. Als een aantal vluchten beginnen ze nu weer mee. En dat is niet genoeg om daar winst mee te draaien. Dus dat het daar ook deels in zal gaan. Dat je niet met een volle bezetting, dat je vliegtuig niet kunt uitverkopen. En ja, daardoor boek je dan zeg maar verlies. En dan heb je toch een soort van overbruggingskrediet voor betere tijden. En op een gegeven moment, ik denk ook niet dat die NOW-regeling eeuwig zal duren. En ja, dat ze daar misschien ook een gedeelte van de salariskosten van zullen betalen. Maar goed, alles hangt of valt met ook weer het loonoffer wat nog moet komen. Ja, dat zijn de voorwaarden. Hè? Hoekstra heeft inderdaad later, na deze mededeling, in een debat met Tweede Kamerleden gezegd welke voorwaarden hij verbindt aan dat geld. Daar kunnen we ook even naar luisteren. Het kabinet heeft vaker gezegd, en ik herhaal dat, het Nederlands kabinet, de Nederlandse overheid, groot belang hecht aan KLM vanwege de enorme effecten die er zijn op het gebied van de economie. En ik heb eerder ook verwezen naar als je niks zou doen en je zou KLM laten omvallen, dat je dan ook allerlei tweede, derde en vierde orde effecten tegemoet kan zien met grote repercussies op het gebied van de werkgelegenheid, maar ook breder in economische zin. Het is ook goed om nog eens te benadrukken dat KLM geen gratis geld krijgt hier. Het gaat om leningen en garanties en we zijn bezig met de exacte vorm en overigens ook met de exacte voorwaarden. En daar ging natuurlijk ook veel van het debat van de Kamer tot nu toe over, voorzitter. Wat betreft die voorwaarden, ik ga er zo meteen nog veel meer over zeggen, maar geen dividend, geen winstdeling en geen bonussen hebben we in ieder geval al eerder gemarkeerd. Daarnaast zullen we ook het personeel vragen om een bijdrage te leveren. En ik herhaal nogmaals wat ik eerder heb gezegd. Ook hier later meer details, maar wij vinden het redelijk dat we daarbij in de wetenschap dat uiteindelijk dit aan de onderneming is, dat wel geldt dat de sterkste schouders de zwaarste lasten dragen. Ja, dat loonoffer. Wie moet zich nu zorgen maken bij KLM dat hij minder gaat verdienen, denk je? Nou, Hoekstra heeft expliciet gezegd het hoger management en de piloten. En die piloten die zijn daar nog steeds woest over, als je dat terugleest op fora. Ja, die zijn heel erg beledigd. Maar ja, goed, ik heb een paar weken geleden gepubliceerd dat een piloot kost KLM 20.000 euro gemiddeld per maand. Ja, weet je, er moet misschien dan toch wat af om toch de toekomst van dat bedrijf te verzekeren. En ik heb er ook over gesproken met de vakbond van de piloten. En die zegt van ja, nee, wij verdienen marktconform salaris. Maar ja, wat is nu marktconform? Nu alle piloten in bosjes worden ontslagen in landen om ons heen. Ah, je hebt ook geschreven dat ze ook meer bovenmarktconform verdienen. Het is een topsalaris wat een KLM-piloot krijgt. Het is ook nog een topsalaris. Want kijk, een paar jaar geleden hebben de KLM-piloten besloten om meer uren te gaan draaien, waardoor KLM meer kon vliegen, waardoor ze meer omzet kon maken. Maar ja, nu heb je op dit moment heb je niks aan piloten die meer uren draaien, want je hebt genoeg mensen. Dus dat is ook weer een lastige puzzel. En ik denk gewoon, ja, ze zullen op een gegeven moment ook de bijl erin moeten zetten bij KLM. Ja, want ik begreep dat het ook nog eens zo is dat piloten die niet vliegen nu bij KLM, omdat ze niet kunnen vliegen, die krijgen doorbetaald. Ja. En bij Air France zit dat anders, want daar krijg je per gevlogen uur. Ja, gedeeltelijk. Ja, gedeeltelijk. Nou ja, maar dat scheelt toch ook, alles scheelt weer geld natuurlijk. Ja, zeker, die zijn wat dat betreft nu flexibeler. Ja, maar goed, neemt dit nou een groot deel in als ze een loonoffer maken? Nou kijk, ik denk dat een loonoffer onvermijdelijk is. Ook gezien hoe hard Hoekstra dat al neergelegd heeft. Alleen als ik zie hoe ze de hakken al in het zand gaan, dan denk ik, ja, wat valt hier nou eigenlijk precies te halen? En is dat voldoende om hier weer een winstgevende onderneming van te maken? En dat betwijfel ik wel heel erg. Ik denk dat die er zal wat veranderen daar, dat geloof ik wel. Alleen zelfs dan lijkt me dat er heel weinig bespaard wordt, heel weinig bezuinigd wordt. Want als we even
Sorry. Ja. En dat zie je op alle fronten. Dat stoort me zo. Omdat je ziet ook dat inderdaad er had dat geld gehaald kunnen worden bij die Ierse leasemaatschappijen bijvoorbeeld. Ja, dat hebben ze ook gedaan, heeft Elbers tegen mij gezegd. Ja, de president-directeur. Dat hij een akkoord heeft met de leasemaatschappij. Ja, dat ze wat gaan doen? Nou ja, dat ze tijdelijk geen huur-leasepenningen. Dat ze daar een deal over hebben. Ja. Okay. Ik kan niet zeggen hoeveel, maar dat heeft hij wel tegen mij gezegd. Nou, daar heb ik ook het een en ander over gehoord. En daar wordt inderdaad uitstel van betaling gegeven. Dus daar zit het uitstel. Maar uitstel. Precies, dat moet gewoon allemaal weer terugbetaald worden. En wat dat had veel meer kunnen zijn als Hoekstra en Van Nieuwenhuizen niet van meet af aan hadden gezegd van we gaan jullie hoe dan ook redden. Dan gaat ze hoe dan ook zorgen wij dat er een zak met geld komt om jullie overeind te houden. Als dat niet was gezegd, dan had Elbers daar een veel harder spel kunnen geven. Die had gezegd, had kunnen zeggen, als jullie nu niet wat water bij de wijn doen, als jullie niet alleen maar uitstel, maar ook gewoon een deel van die contracten, van die penningen omlaag gooien. Ja, dan gaan wij failliet en dan krijgen jullie helemaal niks meer. Dus dan had dat spel veel harder gespeeld kunnen worden. Maar vanaf seconde 1 na de coronacrisis is meteen gezegd, nee, KLM, maak je geen zorgen, er gaat niks, geen faillissement plaatsvinden. Ja, dat horen die Ierse leasemaatschappijen natuurlijk ook. Dus je ziet op al die fronten, op al die kostenposten, dat de ruimte om daar te gaan bezuinigen, dat die van meet af aan, dat die klein is, dat er meteen de hak in het gaan zandtraan als er om een loonoffer wordt gevraagd. Dus daar zit er heel weinig beweegruimte om ook echt daadwerkelijk in die kosten te gaan snijden. Ja, dan zie ik het wel somber in voor een bedrijf. En dat is gebeurd, dacht ik, omdat de Fransen heel snel naar buiten kwamen met een plan. En toen kon Nederland niet achterblijven. Daarom hebben we zo'n slechte onderhandelingspositie, toch? Ja, daar wordt een beetje verschillend over gedacht. Maar het feit is wel dat die Fransen hebben het gewoon meteen neergezet. Dit gaan we doen. En daar is ook geen politieke discussie. Nederlandse cultuur is wat dat betreft ook anders. Hè? Als hier een besluit wordt genomen, begint de discussie pas. En toen gingen Jan en Alleman zich ermee bemoeien. Ja, dat heeft meestal niet echt. Dat heeft meestal op een zo'n onderhandeling niet. Nou, Jan en Alleman, het moet toch ook gewoon door de Tweede Kamer? Ja, dat is waar. Maar goed, dat had je misschien ook iets sneller kunnen doen. Dat gewoon. En ook nu, hè, ik bedoel, ik heb het nog niet eens zozeer over de Kamer, maar meer over Hoekstra en die banken in KLM. Dus, maar ja, goed, kijk, in Frankrijk is dat gewoon een hamerstuk. En hè, daar zegt de minister van Financiën, zo gaan we doen. Ja, dan knikt iedereen. Fantastisch. En er worden wel voorwaarden ook daar gesteld. Maar Frederik, die liggen in de toekomst. Wie gaat daar nou in Frankrijk kijken of zij nou echt binnenlandse vluchten hebben opgegeven in 2025? Denk je niet dat gecheckt gaat worden? Nee, we gaan het binnenlandse netwerk alweer opstarten. Ik geloof er helemaal niks van dat gaat gebeuren. Maar je moet er ook echt bij lachen. Ja, iedereen, kijk, dat is ook weer typisch Nederlands. Dat iedereen dat heel erg serieus neemt in Nederland, wat ze daar in Frankrijk doen. Joh, dat is gewoon allemaal. Oh ja, nee, voor de bühne, zeg jij. Nou ja, het zal misschien wel met een goede intentie zijn. Maar weet je, ze zeggen, oh, dit gaan we doen. En iedereen zegt, oh ja, goed. En over 5 jaar is het dan wie dan leeft, wie dan zorgt. Ik vind dat wel een klein beetje cynisch, als ik eerlijk moet zijn. Want ik denk dat dit ook wel deel uitmaakt van Frankrijk. Juist Frankrijk, dat zichzelf ook wel ziet als een hoeder van het klimaatakkoord van Parijs. En dat zij dus als eerste meteen kijken naar die binnenlandse vluchten. Iets waar ze ook echt zelf invloed op hebben. Ik neem dat wel redelijk serieus. Dat is gewoon een puur win-win-win. Want Air France is van de verlieslatende binnenlandse netwerken af. En de spoorwegen hebben meer klanten. Dat is puur berekening. Dat heeft niets met idealisme te maken. Maar dit nou geef je zelf ook aan. Dat je zelf economische mogelijkheden erachter zit. Iedereen dacht, oh, ze gaan nu die binnenlandse vluchten afschaffen in Frankrijk. En toen zag ik vorige week, Air France gaat de dienstregeling weer opstarten. Nou hoor, alles stond er weer tussen. Ik dacht van, hè? Ze zouden toch afschalen? Nee hoor. Maar moeten we dit dan... Dit werkt dus kennelijk ook zo met de bonussen. Hè? Want dat is een andere voorwaarde die Hoekstra net noemde. Van, wij zijn er, gaan daar streng op zijn. Nou, hij was tegen Air France ook streng. Maar hij heeft een aandeel van 14%. Dus niemand luisterde naar hem. Ja, en Franse topman krijgt een bonus. Ik heb begrepen, toch uit kringen rondom Air France KLM, heb ik begrepen dat Hoekstra wel heel erg geschoffeerd is deze week door
Dit is zelfs voor de Franse verhoudingen, wat er dinsdag gebeurd is, is het eigenlijk nadan. Dat iemand zo aan plein publiek het deksel op de neus krijgt. Ja. Dus ze willen eigenlijk niet meer met hem. Wat is dit voor gebaar? Ja, nee, ik luister, ik zit gewoon te knikken en ik las dat. Ik keek dat ook en ik dacht. Wat gebeurt hier? Wat is het voor een krankzinnig bedrijf en een aandeelhoudersstructuur dat zelfs zoiets, wat Hoekstra in de Tweede Kamer zegt, we gaan een einde maken aan die bonus, dat je 2 weken later of 2 maanden later, weet ik veel precies hoeveel later, dat je Hoekstra daar in zijn hemd zet, terwijl die daar als enige tegen die bonusverhoging voor Ben Smit stemt. Ja, dat geeft voor mij zo aan dat die verhoudingen tussen Air France en KLM en tussen Nederland en Frankrijk, die zijn zo rot als een mispel. Daarom heb ik ook zo weinig vertrouwen in dat het nog goed komt met dat bedrijf. Want kijk eens waar die top mee bezig is. Die zijn de helft van hun energie kwijt met ruzie maken met elkaar. Ja, dan ga daar maar weer eens een winstgevende onderneming van maken en een beetje een zinvolle strategie bouwen. En om even bij die bonussen dan hier in Nederland te blijven, of tenminste voor KLM. Geloven jullie wel dat de Nederlandse regering vast gaat houden aan die voorwaarden? Van wij gaan steunen. Ja, dat is allemaal al geregeld in Nederland. Bij KLM, als je dat bedoelt. Ja? Ja, nee, de top. Geen dividend, geen bonussen. Ja, dat is allemaal geregeld. En hoe zit het met de duurzaamheid? Want de verduurzaming werd ook steeds genoemd. Hè? Dan moeten ze wel verduurzamen. Nou, er zijn een aantal. Ik heb het. Er zijn een aantal ideeën die zijn neergelegd. En volgens mij is er een pakket gepresenteerd waar iedereen toch wel mee kan leven. Het moet nu natuurlijk worden uitgewerkt. En het lijkt een beetje op het plan Slim en Duurzaam. De luchtvaartsector heeft 2 jaar geleden een soort van initiatief genomen om in 2030 minder CO2 uit te stoten. Ja, maar dat is veel te weinig om te kunnen voldoen aan het akkoord van Parijs. Nee, nou goed, maar de voorwaarden die de Kamer nu stelt, die lijken een beetje op dat plan, slim. Dat plan. Ja, dus minder CO2-uitstoot, elektrisch taxi, geen uitstoot meer in de luchthaven. Ja, maar je brengt het nu vrij makkelijk. Maar KLM moet natuurlijk nog wel, tenminste, dat wil de regering althans, kunnen blijven draaien en ook winst maken om bijvoorbeeld uiteindelijk die lening weer te kunnen terugbetalen. Ja, dat is inderdaad, dat staat wel op een gespannen voet met elkaar. Dus hoeveel duurzamer gaan ze dan worden, Ties? Nou, ik geloof dat ook best wel op gespannen voet kan staan met elkaar. Alleen dan moet je wel slimme afspraken gaan maken. En niet constant om de rem stappen. Niet alles doen om luchtvaart maar zo goedkoop mogelijk te maken in Nederland. Als je er een premium product van maakt, dan kun je daar stappen in zetten. Alleen maar Nederland, wat bedoel je met premium product? Nou, Nederland heeft er de afgelopen 12 jaar alles aan gedaan om bijvoorbeeld van Schiphol de goedkoopste luchthaven van Europa te maken. En dat stimuleert natuurlijk enorm de vraag ook naar vliegtickets. Het kost allemaal niks meer. En dan kun je 100 keer proberen die duurzaamheidseisen op tafel te leggen. Maar daar begint het dus. Dus je moet gewoon beginnen met kerosineheffingen, CO2-heffingen, ETS-rechten. Nee, ETS, dat is een bestaand systeem. Dat kun je doen, maar je moet wel kijken naar de concurrentiepositie van KLM. Maar daar koop je CO2-rechten mee af, toch? Met ETS. Voordat we in techniek gaan, maar zoals met een kerosinetax, dat gaat echt 20%, tenminste dat was pre-corona, is vorig jaar een onderzoek gedaan. Dat gaat de concurrentiepositie van KLM gewoon enorm in de wielen rijden. Omdat het in de landen om ons heen dan niet is. Dus ja, dan prijs je zelf uit de markt. Dat is wel een situatie waar KLM zich momenteel in bevindt. Dat je te maken hebt met een moordende concurrentie. Tenminste, pre-corona was dat. Hè. Laat vanuit gaan dat het ook weer terugkomt. Nou ja, dat is dus de grote vraag. Hè. Dat moet nog maar blijken. Maar dus als jij dan eenzijdig allerlei belastingen gaat heffen,
ja, dan kun je nooit meer op tegen Dubai of Istanbul. Nee, maar we hebben het natuurlijk ook niet over eenzijdig, alsof Nederland op het punt staat om het duurste jongetje van de klas te worden. Nou, we hebben juist tijd regelmatig stappen toe. Nee, iedere keer vliegtuigs aangenomen. Maar je vliegtuigs aangenomen, met juist waar de transferpassagiers van KLM van zijn uitgezonderd. Ja, ja. Dus juist KLM wordt daar bevoordeeld ten opzichte van de andere maatschappij. Ja, dit moeten we even uitleggen. Nee, jongens, nee, nu wordt het heel leuk, want jullie zijn hier helemaal in ingevoerd. Maar die vliegtax is €7 die bovenop het ticket komt. Hè? Ja. CO2-belasting, kan je dat ook noemen. Dat is geen CO2-belasting, want CO2-belasting is ETS. Maar we doen het voor het milieu, laat ik het dan zo zeggen. Nee, we doen het voor de Nederlandse schatkist. Ja. Het geld gaat naar de schatkist. Ja. Het gaat niet naar groen. Maar het is wel bedoeld met als achterliggende doel omlaag te krijgen. Er was bij de onderhandeling van het regeerakkoord was er een gat van 200 miljoen. En toen zeiden ze, nou laten we dan maar vliegtaks doen. D66 heb jij ook. Dat is weer een andere reden. Maar het idee daarachter is in ieder geval dat wij, Nederlanders die gaan reizen, betalen dat. Maar de mensen die hier even doorvliegen via Schiphol, die betalen het niet. Nee, klopt. Maar kijk, je moet met het tarief voor overstappers moet je KLM vergelijken het tarief met andere overstapluchthavens en niet met de uitstappers. Want daar concurreer je op, snap je? Ja, maar dit is dus een heel goed punt. Want juist als die vergelijking gemaakt wordt, dan komt Schiphol constant als goedkoopste uit de bus. Al sinds 2008, 2009. Dat is doelbewust Nederlands beleid. Ja. En het presenteren alsof Nederland op het punt staat Schiphol de duurste luchthaven van Europa te maken is volgens mij een beetje een vals beeld. Omdat er juist de afgelopen jaren er alles maar aan hebben gedaan om ze er goed te kopen. Schiphol de duurste in Europa wordt. Jongens, ik ga even naar de vragen van de kijkers. Ja. Dit is meer praat voor aan de bar straks, maar die is helaas dicht. Ja. Er is een vraag van een kijker en die zegt, in hoeverre zit ons aandeel in KLM, want we hebben als staat ook nog 14% aandeel in dat bedrijf, ons in de weg? Want dat betekent dat we eigen belangen hebben om dat bedrijf in leven te houden. Ja, ik denk dat hier best wel. Kijk, Wopke Hoekstra heeft het graag over een domino-effect. Maar je ziet hier ook een domino-effect ontstaan. Omdat hij anderhalf jaar geleden zichzelf voor 750 miljoen in Air France KLM heeft gestort. Daardoor nu de verplichting voelt, of mede daardoor in ieder geval, om nu 3 tot 4 miljard in het bedrijf te steken. Straks komt er weer een nieuwe aandelenemissie. Daar speculeert hij al op. Zal hij zich weer willen inkopen? Dus je ziet, omdat hij in de eerste instantie dat aandeel heeft gekocht, dat er een soort domino-effect in zijn woorden dan ontstaat, dat er iedere keer meer geld naartoe zou moeten. En zolang KLM niet op zijn eigen benen kan staan, en mijn inschatting is dus dat dat voorlopig nog niet het geval zal zijn, zal daar iedere keer weer geld naartoe moeten vanuit de Nederlandse overheid. Of in ieder geval met garantstellingen van de Nederlandse overheid. Ja, maar het is niet alleen KLM, want Hoekstra die hoopt ook dat KLM straks weer toeristen naar Nederland brengt, die hier geld gaan uitgeven, die straks mogelijk weer naar theater gaan, naar de Bloembollen, naar Giethoorn. Dat ondernemers weer gaan reizen voor hun zaak. En ja, dat is dan een ander effect wat je dan hebt van zo'n luchtvaartmaatschappij. Ik ga even naar onze andere gast die via Zoom tot ons komt. Gerben Broekema, luchtvaartadviseur. Hij adviseert al 20 jaar luchthavens en luchtvaartmaatschappijen over de hele wereld. Hallo, welkom. Dag. Ik wilde met jou even, ik mag je tutoyeren, dat hebben we afgesproken, dat is fijn. Even kijken hoe, want we hebben nu een beetje gehoord wat we met KLM willen gaan doen, althans de regering. Dan vroeg ik me af, hoe doet het buitenland het eigenlijk? En dan hebben we hier ook wat uitleg van minister Hoekstra. Voor de goede orde, de commissie heeft tijdelijke staatssteunmaatregelen ingesteld. En we zien ook de verschillende stappen die diverse landen hebben genomen. Dus de Franse staat heeft inmiddels op het pakket een akkoord van de commissie. Bij Lufthansa, waar meerdere overheden bij betrokken zijn, namelijk de Oostenrijkse, de Zwitserse en de Duitse, is men ook zeer fors aan het investeren. Interessant is daarbij overigens dat ik in ieder geval uit de krant vernomen heb dat een deel van de piloten vele tientallen procenten salaris ter beschikking stelt. Aan de Britse kant gaat het weer heel anders. Daar is inmiddels sprake van echt massaal ontslag. Dus je ziet dat eigenlijk elke luchtvaartmaatschappij
probeert zich aan te passen aan dit tijdsgevricht en dat die lidstaten of, en dat die luchtvaartmaatschappijen die een duidelijke link hebben met een land, vaak ook als aandeelhouder, vervolgens ook bij al die landen weer op de stoep staan en daar om hulp vragen. Ja, er wordt dus gezegd, eigenlijk alle luchtvaartmaatschappijen staan op de stoep en willen graag geld, maar dan wel op andere manieren. Laten we Lufthansa even als voorbeeld nemen. Ja. Daar pakken ze toch net iets anders aan dan bij ons, dan wat hier het plan is althans. Ja, in het algemeen zie je een combinatie van of een lening, al dan in combinatie met dan een aandeel in het bedrijf. In Duitsland hebben ze het voorstel nu gedaan om een aandeel van 20% in Lufthansa te nemen. Met aanvullend nog een lening die geconfronteerd kan worden en nog een keer 25% aandeel. En interessant is dan van wat voor soort tegenprestatie wordt er dan van verwacht. Dat is in Duitsland ook op het gebied van duurzaamheid. Het is overigens wel zo dat deze staatssteun altijd nog goedgekeurd wordt door de Europese Commissie. En daar ligt nu juist Duitsland nu even een hete handmeijzer, want de Europese Commissie heeft eigenlijk als tegenprestatie verwacht dat er een aantal slots, een aantal landingsrechten op Frankfurt en München worden opgegeven. En daarvan heeft de Duitse overheid weer gezegd dat staan wij niet toe. En dus daar zijn ze nog, is nog geen definitief besluit over genomen. Oké, en als je dan kijkt naar British Airways, daar worden dus kennelijk mensen massaal ontslagen. Het is een beetje kiezen tussen kwaad. Het is anders ook, omdat je daar naast British Airways ook nog Virgin Atlantic en natuurlijk ook EasyJet als grote maatschappij hebt. Dus het is iets minder voor de hand liggend dan in bijvoorbeeld in Nederland of Frankrijk, waar je gewoon één nationale home carrier hebt. Dus daar heeft de regering eigenlijk aangegeven van we gaan het pas op allerlaatste redmiddel gaan we nadenken over leningen. Dus nu iets van £300 miljoen als soort eerste noodlening beschikbaar gesteld. Maar dat is natuurlijk geen verhouding met wat er in andere landen in Europa wordt gegeven. Oké, dus als je... Met gevolg dus dat ook dat 30% personeel bij British Airways de wacht is aan gezet. Ja, en als je die twee voorbeelden naast elkaar zet, pakt Nederland het dan wel goed aan met de KLM? Nou ja, dat is lastiger dus om als je meerdere partijen hebt, dus waarbij het in Nederland dus iets voor de hand liggender is. Het speelt misschien ook wel mee inderdaad dat de Nederlandse staat ook aandeelhouder in het bedrijf is. Hè. Dus ze gaan ook op de andere manier, behalve het netwerk, gaan ze het schip in. Het gaat denk ik wel over wat soort voorwaarden ga je dan daaraan stellen. En Lufthansa is inderdaad... speelt het loonoffer een belangrijke rol. Daar hebben de piloten uit zichzelf al, voordat er een akkoord was, aangegeven dat zij 45% terug willen gaan in salaris voor de eerste 2 jaar. Hoeveel? 45? Zeg je dat nou? 45%. Ja. 45, ja, oké. In een Oostenrijk bijvoorbeeld, de Austrian Airlines is een dochteronderneming van Lufthansa. Daar hebben de grondmedewerkers van hebben aangeboden om tijdelijk 15% salaris in te leveren om banen te kunnen behouden. Maar het is niet zo dat ze daar veel meer verdienen of zo, dat het makkelijker is om wat in te leveren? Nee, ze kiezen daarvoor de baanbehoud over salaris. Oké, ja, daar valt iets voor te zeggen. Ook een vraag van een van de kijkers. Waarom laten we KLM niet failliet gaan? Ja, dat even afgezien van de schok die je dat veroorzaakt. Nee, natuurlijk, natuurlijk. De bereikbaarheid van Nederland speelt er natuurlijk ook wel mee dat je wilt ook gewoon de schuldeisers beschermen. En dat zou je gaan doen op het moment dat er echt geen andere redding meer mogelijk is. Waardoor eigenlijk sowieso eigenlijk de schuldeisers het geld min of meer kwijt zouden zijn. En dat gebeurt ook bij verschillende maatschappijen. Bijvoorbeeld South African Airways, in Zuid-Amerika zijn een aantal maatschappijen. Maar die waren eigenlijk al voor de crisis al in zwaar weer. En dan is dit eigenlijk niet meer te overkomen en moet je wel die stap nemen. Ja, het is zo'n dramatische stap, hè, ook voor de baanzekerheid. Dat 30.000 mensen in één keer op straat komen te staan zonder enkele zicht op van of ze nog wel of niet weer aan de bak komen. Ja, dat is echt een laatste noodgreep. Natuurlijk, maar de tweede gedeelte van de vraag had ik dat niet gezegd. Die kijker zegt, en dan maken we een doorstart. Net zoals bijvoorbeeld Japan Airlines. Ja, nou, dat, inderdaad. Hè, dat is dus mogelijk de enige optie als een maatschappij eigenlijk geen toekomstperspectief meer heeft zonder die hulp. En als je naar de afgelopen jaren kijkt, heeft KLM het relatief nog goed gedaan. Dus het is niet zomaar een teken om te zeggen van dat ze structureel nu niet meer winstgevend zouden zijn. En dus het is eigenlijk nu voornamelijk een overbruggingskrediet.
Oké, okay, en toen we elkaar van tevoren spraken, had je nog een mooi voorbeeld, even nog veel verder van huis, van Australië. Hoe de overheid het daar aanpakt om luchtvaartmaatschappijen te steunen. Ja, het gaat natuurlijk om wat wil je nou als overheid bereiken. En dus je ziet dat landen als Noorwegen en Australië, die zijn ontzettend afhankelijk van de verbindingen door de lucht. Dus die zijn eigenlijk meer aan het kijken naar hoe kunnen we ervoor zorgen dat die bereikbaarheid in stand blijft, maar ook een betaalbare bereikbaarheid. Dus in Australië wordt vooral ook voor de regionale verbindingen, wordt er gewoon subsidie beschikbaar. Zelfs op een routebasis wordt gekeken van wie kan deze route dienen tegen een zo min mogelijke subsidie om in ieder geval die verbinding in stand te houden. In Noorwegen hebben ze een andere uitdaging. Zijn ze eigenlijk bang dat er één maatschappij nog maar overblijft, waardoor de prijs voor het binnenlands vervoer in Noorwegen zo hoog wordt. Dus daar is ook dus niet gekozen voor één maatschappij te steunen, maar eigenlijk een pakket waar alle maatschappijen van gebruik kunnen maken, mits ze aan bepaalde voorwaarden voldoen. Ja. Ja, het is natuurlijk lastig. Het subsidiëren van routes dus eigenlijk. Ik weet nog niet helemaal hoe het werkt, maar... Nou, ik had het er zo straks ook al over, hè, dat als KLM nu straks weer begint, dat ze misschien op sommige routes nog niet winst maakt, omdat niet alle stoeltjes bezet mogen worden. En dat je dan tijdelijk maar een kredietje krijgt om dat toch maar in leven te houden, die verbinding, als die belangrijk is voor het land. En dan bijvoorbeeld zo'n land als Noorwegen, ja, ik bedoel, of Australië, ja, wat moet je zonder, want daar heb je ook natuurlijk hele afgelegen gebieden waar misschien één keer per dag een klein vliegtuigje naartoe gaat. Ja, dan wordt het toch een soort van openbaar vervoer bijna in dat soort landen. Maar ik denk dat dat nou juist het verschil is. Want daar, als ik het goed begrijp, daar wordt eerst nagedacht over de vraag wat voor luchtvaart dient ons land, dient onze economie. En vervolgens gaan ze nadenken over hoe gaan we het schuldpakket of het hulppakket zo organiseren dat dat optimaal bijdraagt aan die doelstelling. En ik heb heel sterk het idee dat bij Nederland er andersom wordt geredeneerd. Dat we eerst nadenken over hoe gaan we KLM op de been helpen. En dan vervolgens gaan we er allemaal argumenten bij verzinnen over waarom dat dan goed zou zijn voor de Nederlandse economie. Maar ik heb, KLM... vanuit Hoekstra van Cora van Nieuwenhuizen nooit een plan gezien over welke bestemmingen dan voor Nederland zo belangrijk zouden zijn. Het is altijd allemaal, liefst meer, ja. Nog meer. Ja. En Gerben, is dat ook zo? Zijn alle bestemmingen even belangrijk? Dat lijkt me sterk. Ja, er zijn natuurlijk, als je nou kijkt naar het aandeel van de Nederlandse passagiers op bepaalde routes, dat verschilt van soms 80-90%, maar er zijn ook routes met maar 20%. En het gaat, het argument van de Nederlandse regering is dat een groot netwerk Nederland goed dient. Dat is ook denk ik zo. Er zit alleen wel een balans in. Tot hoever ga je daarin om dat netwerk maar zo groot mogelijk te maken en daarbij zeg maar vooral voorrang voor te geven voor de... Het product dat ze het overstapproduct om dat dan mogelijk te maken. Maar daar heeft de regering nu wel degelijk een keuze voor gemaakt. Er is 2 weken geleden een luchtvaartnota gepresenteerd. En daarin heeft onze regering toch gezegd dat ze door wil gaan met Schiphol als hub-luchthaven, een overstapluchthaven, een grote luchthaven met een grote carrier. Dus ja. Vanuit dat licht bezien denk ik van ja, ze gaan nu eerst 3 tot 4 miljard in KLM steken. Dat doen ze natuurlijk niet voor niks. Hè. Ze hebben kennelijk toch een doel daarmee. En dat ze willen toch kennelijk die verbindingen voor Nederland in stand houden. Dus ik vind dat niet zo heel erg onlogisch hoor. Nou, ik dus wel, juist omdat er geen keuzes in gemaakt worden. Het wordt het enige wat er in die luchtvaartnota staat is, nou ja, dat is juist mijn kritiek op de luchtvaartnota. Het enige wat daarin staat is dat er meer verbindingen moeten komen. Meer vluchten, meer verbindingen, meer mensen die reizigen, meer overstappers. Alleen maar meer. En mocht er nou toevallig eens een keer een situatie staan waarin dat ergens op het vlak minder wordt, lijkt er geen enkel idee te bestaan over... Oké, waar willen we dan als eerst krimpen? Of wat mag dan als het eerst wegvallen? Wat is minder schadelijk voor de Nederlandse economie? Het is alleen maar meer is goed. En als het minder is, houden we niet eens rekening mee. En dat vind ik zo raar. Heel erg behoefte aan een krimpscenario, begrijp ik. Ja, daar heb ik best behoefte aan. Ik zou eerder pleiten voor laten we het vooral efficiënter doen. Dus als we vanuit gaan dat mobiliteit waarde oplevert, dan is de tweede vraag dan van hoe kun je die zo efficiënt mogelijk vervoeren. En ik denk daar nog wel, maar dat is echt een sectorprobleem, daar nog wel een uitdaging ligt. Omdat eigenlijk het hele prijzingssysteem van luchtvaartmaatschappijen vooral is gebaseerd over hoe gunstig, hoe makkelijker, hoe comfortabeler de reis, hoe duurder het is.
De vlucht die het meeste omvliegt, daar betaal je het minst voor. En zo houden we eigenlijk wel relatief maar veel extra kilometers in de lucht aan om hetzelfde aantal passagiers te vervoeren. Hoe dan ook, de topman Elbers heeft zelf gezegd, hopelijk komen we uit deze crisis, maar we zullen in ieder geval een kleiner KLM krijgen. Dat heeft hij zelf. Dus kennelijk gaat hij zelf al uit van die krimp. Ja. Precies, maar ik heb niet maar het idee dat... Maar op de lange termijn gaat het kabinet en ook Elbers... die hoopt over een aantal jaren ook wel weer terug te zijn... bij waar die voor de crisis was. En is dat realistisch? Nou, dat ligt heel erg aan wanneer die klanten weer terugkomen. Hè? En wanneer is die pandemie uiteindelijk onder controle? Wanneer kan het luchtverkeer weer voluit gaan? Kijk, als dat over 4 maanden alles voorbij is... dan hebben ze misschien een heel moeilijk jaar gehad. Maar daar valt er nog wel overheen te komen. Maar als dit nog 3 jaar duurt... of misschien zelfs dat ze nog jarenlang niet met halfvolle vliegtuigen moeten rondvliegen... nou, dan zie ik het echt wel somber in. Ja, en dan... Dat speelt dan ook nog even... van hoe dat in wat de context gebeurt. En hoeveel capaciteit komt er vrij voor concurrenten op Schiphol? Ook wat dat gebeurt nog? Er in het buitenland? Het is op het moment dat KLM heeft nu een paar... Die is eigenlijk altijd door blijven vliegen. Is al redelijk snel weer van start gegaan. Daar hebben ze wel een concurrentievoordeel. Daarnaast is de Nederlandse markt sinds 2017 eigenlijk min of meer op slot geweest. Dus het is eigenlijk een soort marktsegment of een marktdeel dat echt nog niet ingevuld is. Dus ik denk dat Nederland wel relatief iets sneller, zeker op Schiphol, terug zal willen komen dan bijvoorbeeld in Brussel. Ja, ik hoor net vlak voor de uitzending las ik dat KLM ook weer gaat vliegen op geloof 5 steden in Italië inderdaad. Italië. Dus het komt weer een beetje op gang. We gaan naar onze volgende gast, Peter Kenty, city marketeer van Eindhoven. Want daar hebben we... tenslotte ook een vliegveld. Dat zou je soms bijna vergeten, want dat gaat zo vaak alleen maar over Schiphol. Peter, welkom. Goed uit Eindhoven. Ja, goed uit Eindhoven, alvast. Ik wil even proberen met jullie allemaal om out of the box te denken. Want we hebben nu een beetje geschetst hoe KLM ervoor staat. Niet al te best. En wat de regering wil gaan doen. We hebben natuurlijk wel meer bedrijven waar we trots op zijn in Nederland. Zo is daar Philips. En Philips heeft zich eigenlijk meerdere keren opnieuw uitgevonden. Ja, dat is natuurlijk een beetje de geschiedenis van die... Oh, sorry. De rond met je iPhone, via... Sorry. We kijken even naar... Een filmpje. Ja. Ik adviseer mensen altijd om inspiratie te putten uit het verleden... maar niet om sentimenteel te zijn over het verleden. In 2016 heeft Philips het licht verlaten. Wie had dat ooit gedacht, Peter? En wat, om even met snelle sprongen te gaan... wat kan KLM leren van Philips? Nou, ik denk misschien voor het verhaal van Philips moet je nog iets langer teruggaan. Hè? De Eindhoven heeft menige avonturen meegemaakt. En ergens in de 90e jaren was, denk ik, misschien wel de grootste trots van Nederland was Philips. De kleine 300.000 medewerkers. Maar heeft toen in die periode de heer Timmer moeten saneren. Omdat het bedrijf eigenlijk al veel te breed was geworden en bijna onbestuurbaar. En ook enorme concurrentie kwam uit Japan met zijn eigen markt op slot. En die heeft toen 45.000 mensen ontslagen. En die transformatie eigenlijk van dat bedrijf, die constante maar speurtocht naar niet alleen maar wat is mijn eigen kracht als bedrijf, maar waar zit ook de markt. En ik denk dat het Frans van Houten dat ook heel goed schetst. He, wel niet al te lang geleden was Philips aan het overwegen om juist medische systemen te verkopen. Nu is medische systemen hun kernactiviteit. En heeft Philips ervoor besloten om de lichtdivisie feitelijk gewoon naar de beurs te brengen. En inmiddels ook van een nieuwe eigen identiteit te voorzien die dan Signify is. En nou, uiteraard de beurs is genoteerd. Maar ik denk de les vooral is geweest dat altijd dat je je moet aanpassen, je moet adaptief zijn, je moet je kracht zoeken. En eigenlijk moet je ook afscheid nemen van, zoals dat vroeger ooit de bleeders heette van Cor Boonstra. Alles wat net niet helemaal goed functioneert, daar moet je gewoon heel eerlijk over zijn. En niet proberen krampachtig de hand op te houden en anderen proberen voor misschien jouw sores te laten opdraaien. En maar denk je, het verhaal van Eindhoven. Ja, denk je dan als je de bleeders moet laten gaan, dan heb je het bijvoorbeeld over korte vluchten in Europa? Of denk je nog veel verder, bijvoorbeeld, ik zeg maar wat geks, KLM moet Uber kopen? En in de taxibranche stappen. Nou ja, ik denk dat is een beetje wat is hun kern van hun taak. Hè? Dus als je denkt ook naar nee, maar wat wordt hun kern? Niet wat is hun kern? Wat kan het gaan worden?
Nou, kijk, heel veel van hun passagiers zijn natuurlijk hun passagiers. Hè? En, maar als je naar de toegevoegde waarde kijkt, want dat is denk ik ook een beetje het verhaal van Philips en ook van een bedrijf als ASML hier. Wat is nou echt je toegevoegde waarde? Dus de toegevoegde waarde van een hubpassagier is natuurlijk vele malen geringer dan van een point-to-point verbinding. Dus als je volume is eigenlijk geen strategie. Dat zou natuurlijk heel raar zijn, alleen maar op aantallen te gaan functioneren. Je strategie zou moeten zijn, wat is je maximale toegevoegde waarde voor de BV Nederland? En wat vervoert dat bedrijf? Wat biedt dat bedrijf aan extra wat een andere carrier niet heeft? En als je die waarde niet goed kunt preciseren, dan heb je een punt van discussie. En dat zie je dat wat ook in andere landen in Europa gebeurd is, volgens mij ook in Scandinavië. En die had ook een SAS, ook een eigen luchtvaartmaatschappij van het land. Maar er is gewoon heel klinisch naar gekeken van, ja, waarom heb je dan een bevoorrechte rol ten opzichte van een marktverstoring die misschien ontstaat door één partij centraal te gaan stellen in je beleid, in je nationale beleid. Ja, want wat is er toen met de SAS gebeurd? Nou, die is gewoon feitelijk genormaliseerd. Hè? En zijn dus de specifieke rechten, zover ik het heb begrepen hoor, die zij hadden, die zijn gewoon gelijkgesteld aan de concurrentie. En toen is het best wel snel een stuk minder gegaan qua volume en groei met de SAS. Maar die hebben wel een hele specifieke kernfunctie gevonden. En dat is natuurlijk het spel wat natuurlijk gespeeld wordt hier in Nederland. En waar wij denk ik in Eindhoven van geleerd hebben is dat je gewoon moet doen niet alleen maar waar je zelf goed in bent, maar ook vooral moet doen waar jouw markt naar vraagt. En dat samen met een economisch renderende activiteit die waarde uiteindelijk toevoegt voor de BV Nederland. Maar denk je dat de KLM daartoe in staat is om zo ook te gaan denken? Want dat vergt wel even een nieuwe houding. Ja, het vergt denk ik een andere ondernemersmentaliteit. Hè. Het veel meer het staatsbedrijf zijn en veel meer de eigen als een soort corporate denken. Ik vind het echt Die daar anders mee om moet gaan. Iteke is het hier totaal niet mee eens, hoor ik. Nee, ik bedoel, wie zegt dat KLM nu niet op de klanten inspeelt en een staatsbedrijf is? Ik bedoel, zij zijn een bedrijf wat mondiaal concurreert. Dus ik begrijp de vergelijking niet helemaal. Peter? Mondiaal concurreert, denk je ook kunt zeggen van... Ja, ik zeg niet dat ze concurreren toch met de Chinezen, met de Turken, met de Emiraten, met de Amerikanen. Ja, maar het is natuurlijk toch een bedrijf. We hebben het natuurlijk over een situatie dat een bedrijf nu in nood is. Hè? Een bedrijf zegt feitelijk... Ja, maar elke luchtvaartmaatschappij is momenteel in nood. Ja, nou, oké. Misschien ook iets over de hele functioneren van een luchtvaartmaatschappij en van de hele branche. Jawel, maar is dat nou de schuld van KLM omdat zij zogenaamd niet zo goed naar de klanten kijken? Of is dat iets waar ze in die zin weinig aan kunnen doen? Nou ja, ik denk als je naar de cijfers kijkt van, noem eens wat concurrenten, de firma Ryanair, die hebben wel serieuze winsten gedraaid. Hè? En die zeggen die feitelijk ook. Ja, en die betalen hun personeel weer minder. Ja, ja. Ja, ik zeg wel, het is een businessmodel wereld. Hè? Het is geen hobby. Ja, is er nog iets anders wat we van Philips kunnen leren? Nou, ik denk dat het andere wat natuurlijk van Philips heeft kunnen leren is dat zij best wel rigoureus hebben gekeken naar wat werkt, wat werkt niet. Ook het ondernemerschap goed tegen het licht hebben gehouden. Wat voor soort activiteiten doe je zelf en wat voor activiteiten kun je misschien beter gewoon van je afmanagen. Een heel beroemd van je afmanagen, dat is ook wel een mooie. Ja, zo heet dat nou eenmaal. Hè? Dus als je zegt van nou, ik vind het niet helemaal een core business voor mijn bedrijf en misschien kan mijn... Iemand die in het bedrijf daar zich heel sterk voor heeft gemaakt, dat beter zelf gaan leiden. Hè, dan letterlijk zet je het buiten het bedrijf en zet je het feitelijk in de markt. Met steun uiteraard van het moederbedrijf. En dat prachtige voorbeeld wat daarmee gemoeid is natuurlijk ASML. Het was geen echt specifieke kernactiviteit van Philips. Het zat wel potentieel in. Is buiten Philips gezet op een goed moment. Netjes begonnen in bijna een soort halve garage in een soort barak op Strijd T. En uiteindelijk is nu ASML een bedrijf wat misschien niet alleen maar van Nederland, maar van 's werelds belangrijkste bedrijf is. Ja, en even voor de duidelijkheid, dat is chipmachinefabrikant. Dus in al onze telefoons zitten chips van ASML bijvoorbeeld. Ja, ASML die maakt dus de machines die chips maken en de geheugenchips maken, maar ook de microprocessoren. En ASML heeft nu een marktaandeel van ongeveer 90%, schat men. Heeft nog maar twee concurrenten over, Nikon en Canon. En die hebben al bijna 5%. En ASML is nu zo belangrijk geworden voor de wereld, dat feitelijk ASML dicteert, zou je bijna kunnen zeggen, de voortgang van de elektronica wereldwijd. Ja, en dus onze droom zou eigenlijk zijn dat een Tweede Kamerlid zou zeggen van de nationale trots van Nederland is ASML. En niet KLM.
Nee, want ASML heeft een waanzinnige toegevoegde waarde. Ja, en dat is natuurlijk wat daar gaat het, vind ik, ook een beetje om. Wat voeg je nou daadwerkelijk toe als bedrijf aan een economie? Laten we dat ook even vragen aan Gerben, want die is er ook nog. Ik ben heel benieuwd, Gerben, wat jij van deze vergelijking, of nou niet vergelijking, maar deze blik op Philips vindt. Is Gerben er nog wel? Ja, daar is die. Ja. Ik begrijp ze met het argument van toegevoegde waarde. En als je dat zou uitdrukken in het percentage van het bruto nationaal product, als dat bijvoorbeeld een relevante indicator is, dan is de luchtvaart misschien iets, is nog steeds een hele grote sector, maar mijn visie daarop is dat je eigenlijk veel meer als een luchtvaart als een modaliteit moet zien. Het faciliteert onder andere ook ASML om haar sales te kunnen doen, haar producten te exporteren. En dus de luchtvaart als een modaliteit is ontzettend belangrijk. Dus ik denk niet dat je op zo'n manier als een Philips en ASML kan kijken naar de luchtvaartsector. Dat is een veel breder aspect dat je daar ook zou ondernemen. Maar dan moet je van KLM toch gewoon een nutsbedrijf maken? Vanuit die gedachte? Dan moet je dat toch gewoon stoppen met de hele markt? Nationaliseren bedoel je? Ja, dat bedoel je. Dan heb je het over nationaliseren. Dan heb je het volledig van de markt halen en dan focus op de delen die de markt niet oppakt. Dat KLM laten doen en wat Ryanair dan doet, het zorgen dat vakantiegangers op Ibiza en Barcelona terechtkomen. Dat een Ryanair laten en het gedeelte wat niet wordt opgepakt door die Ryanairs van deze wereld. Maar waarom zou KLM niet naar de vakantiebestemming mogen vliegen? Omdat dat prima doet. Het gaat toch niet of mogen of niet, maar het gaat om, is het winstgevend? Nee, maar KLM maakt de winst. Het gaat erom dat die de hele tweede discussie door elkaar lopen. Als je vindt dat KLM een bepaalde nutsvoorziening is, nou prima. Daar kun je over argumenteren hoeveel geld dat waard is. Maar goed, dat laat die discussie liggen. Mm-hmm. Maar kies daar dan ook voor. En de delen die dan door de markt opgepakt kunnen worden. En dat is volgens mij het vakantieverkeer naar Barcelona. Want dat laat Ryanair prima zien dat door de markt gedaan kan worden. Ja. Laat dat dan door de markt doen. En dan moet je ervoor betalen voor wat KLM doet. En dan laat je de rest voor de Ryanair's van deze wereld. Nou, jongens, nog een vraag van een kijker. Nog een vraag van een kijker. Gerben, misschien weet jij daar een antwoord op. Die zegt, als alle landen die luchtvaartmaatschappijen zo belangrijk vinden dat ze er steun aan willen geven, waarom komt dat geld dan niet uit het Europese steunpakket? Dan is het allemaal veel democratischer, eerlijker. Nou ja, dat is inderdaad een afweging. Of je, zoals nu gaat het dan rechtstreeks vanuit de nationale overheid naar de nationale luchtvaartmaatschappij. Dat Ryanair en ook andere maatschappijen, die lopen daar enorm tegen te protesteren, omdat zij daar concurrentievervalsing vinden. Dus het is natuurlijk nog steeds wel een ingewikkelde discussie of dat nou allemaal Europees centraal geregeld moet worden. Dat weet ik niet. Het speelt natuurlijk altijd een nationaal belang om een land heeft ontzettend veel voordeel bij een goede bereikbaarheid. En die moet ieder voor zichzelf kijken van wat is dan voor haar dan een goede manier om die bereikbaarheid te garanderen. Ja, oké. Okay, we hebben nu nog een paar minuten om toch nog even wat verder vooruit te kijken. Peter, jij vertelde mij op dit moment in Eindhoven wordt er ook nauwelijks gevlogen, maar de economie draait behoorlijk goed door. Waar gaat het naartoe met de luchtvaart, denk je, in Nederland? Nou, ik denk dat je natuurlijk wel een soort reset momenteel hebt. Hè? Mensen, de inwoners in Nederland beginnen zich natuurlijk ook af te vragen van hey, wonderlijk, al die blauwe luchten en alle zonnepanelen rendement die gaan omhoog. Hè? Dus ik denk dat het ook lastiger wordt vanuit de overlastdiscussie. Hè? Dat mensen die nu stil te zijn gewend, hè? Dat die toch weer geconfronteerd gaan worden met weer meer geluid. Dus ik denk dat gewoon de bijdrage die het vliegen levert aan een economie, versus of naast andere modaliteiten, die moet gewoon heel helder aangetoond worden. En wat Gerben ook aangeeft, dingen als cargo, ja, is natuurlijk essentieel voor een economie. Net zo goed als voor ons in Eindhoven de airport belangrijk is, omdat het voor ons ook onze kenniswerkers, die wij natuurlijk enorme hoeveelheid in de stad hebben, en in de regio, in de Brainport-regio hebben, dat die heel graag willen terugvliegen naar, weet ik wat, familie of uiteraard ook op vakantie willen gaan. Maar dat zijn hele duidelijke, aantoonbare voorzieningen. Hè? Maar voor 29 euro voor een happenkrat naar Porto en weer terug, of naar Alanya en Antalya. Ja, de vraag is met welk merk en met welke commerciële of al dan niet gesteunde organisatie doe je dat? KLM heeft natuurlijk uiteraard het merk Transavia. En je ziet natuurlijk dat het Transavia-merk natuurlijk ook steeds meer gepositioneerd wordt voor die vakantiemarkt.
Dus ja, als je het ook zo herbekijken, kun je je afvragen welke scherpte zoek je ook in je merk KLM en de Blauwe Zwaan en de Nationale Trots. En op welke markten past die rol dan ook het beste bij? En Gerben, wanneer gaat die Blauwe Zwaan, Witte Zwaan toch? Nee, Blauwe Zwaan. Gaat die elektrisch vliegen, Gerben? Nou, dat is. Elektrisch vliegen, daar zijn verschillende meningen over. Maar wat eigenlijk maar de kern van het verhaal is dat de batterijen zwaar zijn. Dat het voor grote vliegtuigen nog een uitkomst is. Als KLM dat op Schiphol zou toepassen, zou dat voorlopig niet aan de orde gaan zijn. Wat ik wel denk, dat we praten al richting 2030, dat je dus met kleine vliegtuigen van 10 tot 20 personen al wel van regionale vliegvelden dat soort verbindingen gaat krijgen. Dus Eindhoven bijvoorbeeld? Ja. En dat je het kosten per stoel voor een zometeen een 20-seater vliegtuig, die zullen ongeveer ietsje hoger misschien zijn dan wat er nu in een Boeing 777 zit. Als je dan de CO2 nog een extra belasting op maar niet elektrische vliegtuigen daaroverheen gaat leggen, dan kan zo'n elektrisch vliegtuig voor dat soort kleinere bestemmingen, dan kan je bijvoorbeeld vanuit Eindhoven naar Berlijn vliegen. Maar voor hoeveel ongeveer dan? Want je gooit wat bedragen op elkaar. Maar hoeveel zou dat dan ongeveer zijn, denk je? Ik denk ongeveer wat je nu zeg maar met een 737... Dus voor 150 euro. 150 euro. Wie biedt? En terug, hè? Ja. Maar voor 100 euro retour. Dat zou met een elektrisch vliegtuig in 2030 ook kunnen. En denk jij van ja, daar moet KLM dan ook echt op gaan inzetten? Is dat een toekomstrichting? Nou, ik denk wel dat er hele nieuwe kansen gaan ontstaan inderdaad vanuit de regio. Als je dat ook eens gaat koppelen aan op een gegeven moment wat we noemen urban air mobility. Dat zijn de Uber Air taxis, de drones die dan vier personen kunnen vervoeren. Wacht even, je gaat nu heel snel. Drones ja. Die vier personen kunnen vervoeren? Ja, die komen er ook aan. Ja, vertel. Ja, dat zijn, met de chauffeur. Een marktsegment. Kan je vanuit Amsterdam kan je rechtstreeks naar Texel met zo'n apparaat. Dan kun je meer op de veerboot. En dat gaat dan even duren. Er moet een nieuwe infrastructuur voor aangelegd worden. Er moet ook verkeersleiding voor gerealiseerd worden. Maar die technologie die wordt nu al uitgebreid getest. En dat in 2030 is dat echt een markt. En ja, ik verwacht eigenlijk een veel dichter netwerk van, ja, of het zij, wat noemen we dan, verticale opstijgruimtes of kleine vliegvelden met een landingsbaan van 700-800 meter. Die zijn al voldoende voor die kleine elektrische vliegtuigen. Hey, maar Gerben, ik heb laatst even die cijfers opgezocht. In 2018 waren er alleen in Europa 1,1 miljard vliegreizigers. Als jij noemt net het jaartal 2030. Wat denk jij dan? Hoe gaat dat met elektrisch vliegen in 2030? Ja, in 2030 gaat het opkomen. En als je dan naar 2040 kijkt, dan heb je al denk ik wel een redelijk marktdeel. Met name dus op die wat kortere afstanden waar nu veel discussie over is. Wat dat nog wel met vliegtuig moet gaan. Dus het zou een enorme milieuwinst zijn als je tot 750 kilometer met dat soort vliegtuigen kan gaan doen. Je krijgt dus veel meer nieuwe routes in plaats van dat je dus met de huidige vliegtuigen volledig elektrisch gaat zien. Ja, ik hoor nu tot mijn teleurstelling dat het wel in 2040 wordt. Dus ja, precies, we moeten nog wel even wachten, inderdaad. Maar daar zijn wel heel veel knappe koppen mee bezig. Het hele luchtruim moet opnieuw ingedeeld worden. Ja. Dus ja. EasyJet heeft de ambitie om in 2030 met een volledig elektrisch vliegtuig van Amsterdam naar Londen te vliegen. Ja. Oh. Tussen Amsterdam en Londen. Daar houden ze nog. Ja, ik heb ze vandaag niet gesproken, want ze hebben vandaag 30% banenverlies. Nee, ze hebben vandaag 30% banenverlies aangekondigd. En vijfde krimp van 15% van de vloot. Dus, maar goed, vorige week hielden ze nog steeds vast aan de ambitie van de 2030. En ik heb ook met die gasten gesproken met wie ze een soort van samenwerkingsverband hebben van Ride Electric. Oké. Okay. Dat is een 15-zitter. Tot slot wil ik graag van jullie weten, heel kort. Want nu hebben we het steeds over, ja, het wordt 2, 3, 4 miljard. En wanneer gaan ze dan weer hun hand ophouden? Over hoeveel tijd, Gerben? Kort. Het is inderdaad even een vraag van hoe de markt zich gaat herstellen. En ook hoeveel capaciteit er voor concurrentie beschikbaar gaat komen. En op het moment dat het maar die capaciteit... Maar even een gokje. Ik denk tegen het eind van het jaar dat er wel een aandelenemissie gaat. Ja, komen. Dat is weer wat anders, een aandelenemissie. Maar wanneer denken jullie, jongens, heel kort, want we zijn bijna klaar. Peter, wanneer komt de volgende ronde? Volgend jaar. Volgend jaar al. Ieteke? Nou, eerst een emissie en als het dan nog 3 jaar gaat duren, dan moeten ze eind volgend jaar weer nieuw geld hebben.
En die emissie, want die hebben we helemaal niet besproken. Maar dat betekent dat het bedrijf nieuwe aandelen uitgeeft. Die kan iedereen kopen. En ook de overheid. Ja. En de overheid heeft ook al gezegd, dat gaan we waarschijnlijk doen. Ja. Ja, dus anderhalf miljard. Ja. Dan wordt onze 14% vergroten. Kunnen we misschien een keer wel tegen een bonus stemmen? Ja. Nou, en dan dat we dan de indruk maken. Otte, de groep Otte die wil een koep. Die wil gewoon dat Nederland 29% van de aandelen gaat kopen. Omdat ze nu zo goedkoop zijn. Dus nou, goed, tellen uit. Je kunt alle kanten op. Ties, dus wanneer... aandelen emissie aan het eind van het jaar. Daar is iedereen het over eens. Dat lijkt ook min of meer al aangekondigd. En dan daarna waarschijnlijk weer geld. En, ja, maar weer 2-3 miljard, dat kan toch niet ieder jaar zo gebeuren? Nee, dat is helemaal de vraag hoe het zich ontwikkelt. Maar het lijkt dan zal er waarschijnlijk consolidatie komen. Overnames, dingen die in elkaar geschoven worden. Want dat is natuurlijk niet de eeuwige houdbaar. Jongens, dank jullie wel voor jullie bijdrage aan dit gesprek over de toekomst van de luchtvaart. Dank voor het kijken en dank voor het indienen van de vragen. Peter Kenty, Gerben Broekema, Ieteke de Jong en Ties Joosten bedankt. Morgen is Pakhuis de Zwijger weer live, uiteraard met dichters, storytellers en verhalen. En binnenkort, 8 juni, gaat het over een mobiliteitsrevolutie. Sluit hier wellicht een beetje op aan. Dag!